Hart voor Deventer TV. Het programma waarin u filmpjes ziet van de internetsite Hart voor Deventer. Deze filmpjes worden gemaakt voor en door Deventenaren. Wilt u uw filmpje ook terugzien op tv? Upload uw filmpje dan op www.hartvoordeventer.nl en zie hem hier terug in Hart voor Deventer TV. Allen heel hartelijk welkom in onze gerestaureerde kerk bij de gelegenheid van het herbruikneming van ons eveneens prachtig gerestaureerde Holtvredeorgel. Beste mensen, na vele lange jaren van plannen maken, indienen en weer teleurgesteld worden dat wij wederom met de boot waren gevallen voor de benode subsidiegelden, waren wij op 24 september 2009 des te meer verheugd toen wij uiteindelijk het hand van de overheidsgedeputeerde migranten de beschikking over handen kregen voor de benodigde subsidiegelden voor de restauratie van de kerk en het Holtvredeorgel bij het Rijksmonument. Oud worden gaat vanzelf, maar om op je oude dag nog zo prachtig bij te staan in een uiterst goede conditie en wat het orgel betreft, je dan ook nog in staat bent om mensen koude willingen te bezorgen, dan moet het wel een bijzonder goede huis komen. We zijn ontzettend dankbaar voor alles er is gepresteerd om dit prachtige resultaat te brengen. Dan geef ik u graag het woord en de gelegenheid aan pastoor Schiba voor de officiële handeling bij de herbruikneming van het orgel. In het jaar dat het orgel verplaatst was naar de kerk, 1860, kende de parochie bijna 700 communicanten. Ik dacht eerst dat de eerste communicaties waren. Dacht ik, dat kan toch niet? Dat zou niet kunnen. Maar achteraf dacht ik, het zouden mensen zijn die de communie mochten gaan. I was bought to be the best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, oh I believe. I know I can count on me. So stand up, for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up, for the champions, for the champions. Stand up, for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up, for the champions, for the champions. Stand up. Here we go, it's getting close. Now it's just who wants it most. It's just like that's how it is, 'cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have vision, oh can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up, for the champions, for the champions. Mogen we u ook bidden dat het vernieuwde orgel bijdraagt tot de vernieuwing van onze kerkgemeenschap, Lenguinusparochie en in ieder bijzondere eer ter plekke van de parochie in Oscham. Grote en goede God, in dit feestelijke uur bidden wij u, zegenen dit orgel, opdat het zal klinken tot uw eer en onze handen mag verheffen tot u.
uit Duitsland komstige Johann Heinrich Mondgreven als beginnend orgelmaker in Deventer bij de orgelmaker Nara. Hij had in Duitsland al veel ervaring opgedaan en in 1830 vestigde hij zich als zelfstandig orgelmaker in Deventer. In 1830 kreeg hij de opdracht voor een orgel in de Rooms-Katholieke Kerk te Moskou. Het werd wat men noemt zijn opus 1, zijn eerste orgel. Het orgel werd geplaatst in de havenzaal die op deze plek stond en dienst deed als kerk. Het nieuwe orgel dat hij voor deze kerk bouwde werd zo geprezen dat hij enkele jaren later de opdracht kreeg voor de bouw van grote orgels in de Grote Algemene-Kerk en in de Bergkerk in Deventer. Nu de restauratie op zich. Er was een tijd van tegenstaan. Er was een tijd van voorspoed. Er was een tijd van onbegrip. Er was een tijd van begrip. Er was een tijd van teleurstelling. Er was een tijd van verwondering. Er was een tijd van wandelen. En er was een tijd van hoop. Er was een tijd van zwijgen. En er was een tijd van spreken. Er was een tijd van desillusie. En er was een tijd van illusie. Er was een tijd van zoeken. En er was een tijd van vinden. Er was een tijd van dat we dachten, laten we maar stoppen. En er was een tijd dat we dachten, laten we toch doorgaan. Er was een tijd dat ik dacht, ik wou dat ik het nooit meer was begonnen. En ik ga nu over in de tegenwoordige tijd, want vandaag, als ik omhoog kijk, dan denk ik ben blij met vandaag.